Ik haal ontzettend veel van sensatie. Dus ik wilde eigenlijk altijd politie of brandweerman worden. Maar toen kwam het feestgeven op mijn pad. Op een gegeven moment ben ik naar een club gestapt en heb ik gewoon gevraagd van, kan ik hier een feestje geven? Ja, die zeiden, we willen jullie best de kans geven. En nu zijn we eigenlijk anderhalf jaar elke week uitverkocht. Maar wat me echt vet lijkt, is de grotere festivals organiseren. En dan misschien wel een van de grootste ter wereld worden. Het is hartstikke leuk om te doen en daarnaast kan je er ook nog gewoon goed geld mee verdienen. Maar als je echt aan het grotere werk wil gaan beginnen, dan heb je dus zeker kennis nodig over dingen waar ik nog weinig van af weet. Het begint dus met de drie driehoeken die we hebben. Ja. Dit zegt voor de lange termijn. Oké, guys, thanks. Dan weet de klant wat het budget is. Wil je dit ook weer? Hoeveel tijd gaat het kosten om te ontwikkelen? Ik vond het een nieuwe ervaring om echt aan een grote tafel te gaan zitten, te gaan brainstormen met mensen. We hebben budgetten gemaakt, we hebben planningen gemaakt. Het is veel gestructureerder dan bij de clubfeestjes. Die structuur die ze hier hanteren, komt dan heel erg van pas als ik een groter festival wil gaan organiseren.